Hey, Reisi. Good morning. I'll let him sleep. Rijn, Reisi, Rijntje, Dolly, and Elvis. And I'm very, very, very happy. Rijntje is so happy. Because of her right front leg behind the Solly. I gave them some extra grass. And maybe later I try them all together. But not yet. Because I'm not at home today, I think. Maybe tomorrow. En dan pakken ze nu één om vervolgens eruit te gaan naar de finish. En de tijd was een goede tijd van 59 seconden. Twee tuinpaarden met twee Gelderse record. Van 2 keer 10 en 2 keer 14. Maar ze kunnen goed aan, Jensen. Gaan ze als een speer. Op naar de laatste. En dat is 1. En ook een vierspaarrij is niet niks, mensen. Dus moedig ze aan. En gaan op naar de finish. Met een hele mooie tijd. Van 59 seconden. Helemaal uit mispunt. Ze hebben ingespannen de 16-jarige NRPS Friese Ruin. Jeroen. Kijk, eens maken we een mooie lawaai en dan kunnen wij ook nog een Fries publiek. Geef ze een aanmoediging, applaudisseer mee. Hele snelle tijd. Sorry, ook voor Hammeland. Pieter, je moet snel rijden, want 8 uur is de laatste boot, hè? Denk erop. Oké, nou. De tijd die je moet verbeteren hier, dat is een tijd die je ontzettend snel is. 34 seconden
En ik weet dat jij bent iemand die doet voor de wedstrijd, voor de podiumplaatsen. Zeg 34 seconden jongen, dat is een snelle tijd hoor. En de tijd, 30 seconden, moet je eens kijken, het gaat snel. 31, 32, 33, 34. Ah, jammer. Vanavond. Hij wil promoveren. Dat is een kunst. Ze wil. Ik kan melden. Ik kom weg. Dus de Roeselaar, de Franse grens. Ze moeten aangaan. 430 kilometer naar de afgewerkte binnenkomen. Ik dus een Torhout naar Roeselaar. Roeselaar. En dan neemt het voor. En dan de Roosje. Dan neemt het samen. Snel naar de Roosje en tuigen. Van alles wat. Dan neem je weer het samen voor omhoog. Ja. Vorig jaar de eerste keer helemaal en ook vanmorgen. En het was een fantastisch gevoel. Waarin het gevoel van meer. En aanwezig. Excellent man. Ja, van mij, heerlijk, met mevrouwen en andere ik ga. Kijk in de buurt 6, waar die handen vlak aan elkaar. Ik zag de wedstrijd van België, mijn tegen Franse grens. Ook hem geven we daar de vrouwen van dit is daar niet Joost. Allemaal in de internationale stap. Deze wil ik twee zeggen. Er zijn 3 Friesen en een Arabo-Fries hiervoor. Achter staan Frank Vertels en Danny Ooyen, die komen de lobbel. Nederland zijn leuk, dat zeg ik nog. Weer een vriend van. Even de tweede vandaag. Ik wil het 12 voor een half jaar voor de wagen. Wil je niks ervoor, dan gaat het ene de zo'n aantal de weergaan. Dan ben je zo. Kijk wel. Goed zo. Prachtig. Wat dan we nou? In het restaurant. Wow. Je die telefoon maar net vallen. Nee. Oké. Leuk? Ja. Roos is hier gestaakt in hindernis 2. Jan de Graaf staat achterop, de combinatie uit Moerijn en Broeksewaard. En ze hebben ingespannen Huub en Surprise. Ja. En hij is al opa. En eigenlijk mag hij van oma niet meer rijden. Maar ja, hij is een beetje eigenwijs. En hij heeft paardenbloed in stroom bij hem. In zijn aderen. Voor de Krattenzee. En het publiek mag hem aanmoedigen, hè. De laatste keer onder de zaak. Komt
komt hier ook al de echo. Voor mensen, geef maar een lange applaus. Patrick Engelen, die komt hier vanaf zitten en binnen. Uit Lierop. Zijn dochter Eline is er goed. 2 KWV'ers, allebei 17 jaar oud. Dat is duidelijk. Ja, de winnaar van vorig jaar. En natuurlijk probeert hij die titel te verdedigen. In die zwaarbevochtige ring. 35 dubbels van paarden. Zijn van Jerry van de partij in Driesen. Kom, geef hem een lange applaus mee. Spidey and Daisy. Hey. Hey Peach. Hey, where's your tooth? Kom eens. There's also one.